Hallo, welkom bij deze video-instructie waarin ik u vertel hoe u een hyperlink kunt toevoegen bij PowerPoint-dia's. Een hyperlink is een verwijzing naar een andere locatie. Dit kan een dia, site of een bestand van een ander programma zijn. In dit voorbeeld maken we bij een afbeelding een hyperlink. Ik selecteer de afbeelding. Ik klik bij het tabblad Invoegen, groep Koppelingen, op Hyperlink. Ik klik op de keuzepijl bij Zoeken en kies het bestand Prestatiebonus en klik op OK. De koppeling met het bestand is gemaakt. Ik test of de koppeling goed werkt in de diavoorstelling vanaf huidige dia. Ik klik op de afbeelding en de Excel werkmap wordt geopend. Ik sluit Excel met het sluitsymbool en ben klaar. Dit was in een vogelvlucht hoe u snel een hyperlink kunt toevoegen en in de volgende dia leest u de samenvatting.